is een jonkje, het jonkje hield van jou. Wat dikker. Ja, dat kan goed zien. Ik denk dat zaken stiekem een hen doen, hè? Jasje. Doe best je piekje, hé. Doe best een krintje. Is je deze knietjes, maar al je wat in tante Hoes. Goedemorgen, een eierij, een eiervlog. Ik zal even een blokje om bij dit propje. Oeh, zin in even draaien. Zo. Vanmiddag even een vergadering via Teams online. En dan daarna Jara en zaken uit Squallenhelje. En daar hebben we wat leuks mee doen natuurlijk. Het Sintjeskind. Ik geloof dat het het aardig troep is zo, dus misschien vanmiddag wel met een beetje naar boeten. Want er weer een paar die hier in de Happy Stones vond. Dit keer Rolf Jan, alleen het door de Rijn. Even, uno momento. A few moments later. Alleen nog terug de Rijn weer de kleuren wat aangingen. Dus ik denk dat ik met zaken en jaren even de Happy Stones op naar verfje maak. Want op zich het idee is natuurlijk hartstikke leuk. Maar als er geen kleur meer gaat, dan is het wel heel moeilijk te filmen. Hoe leuk is het om wat bennenversjes te maken. Maar dan wel echt op de tifmanier natuurlijk. Gewoon eens even wat oorzaken. Dus ik ben gewoon wat aan het scrollen gaan. En nou ja, waar wit is het leuk en waar was net. Maar hield al even lekker te koest. Dus ik denk, ik pak de gitaar erbij en ik beziek je dat. Dus ik zou zeggen, ja, dat even. Hier komt het. Er weer is een jonkje hier van jou. Hij wil altijd op onderzee, ik hoor er weer wat van. De ene dag vond hij dit, de andere dag weer dat. Er weer is een jonkje hier van jou. Er weer echt een famke hier van Griet. Het lange hier onder hek en als de sneeuw zo wiet. De ene dag in lange vlechten, de andere dag een stuk. Er weer echt een famke hier van Griet. Er weer echt een hoentje, het hoentje hier van Deur. Hij wende op een borkerij en op de boel bij Pur. Hij droeg de skiën, maar hij bracht de kranten en zijn tijd. Er weer echt een hoentje, het hoentje dat hier Deur. Er weer echt een katje, die kat die hier van Trien. Ze wie resten op een zelfs een plakje uit de wien. Moesten vangen die ze net, daarvan hier ze geflet. Er weer echt een katje hier van Trien. Er weer echt een mandje, het mandje hier van Pier. Hij roemt al diep op de CD, hij wiek heel hier en hier. Hij zag ons schelpen in het zon, hier naar de Rienehaan. Het bier is een mandje, het mandje hier van Pier. Hier is een vrouwtje, het vrouwtje hier van Chits. Ze schreeuwt het vestjes van de band en hier de meid blitz. Mijn gitaar en papier, kan ze echt best nog wel vier. Er hier is een vrouwtje hier van Chits. Chits? Huh? Chits? Chits? Dat ben ik. Nou ja, dat is ook zo wat. Hey, let's be with her. Hij heeft een mooi paashaas. Lekker, hè? Eigenlijk weer die van Ilda, maar die maakt dan geen chocola. Ha, dus Jara had geluk. Bist toe hem blij dat Ilda een baby is, hè? Ja. Lekker, hè? Lekker. Lekker huidje dus. Dus hij, oh, die is er eigen al op. Dus nog uitzien op. Oh, dikke fretzak. Rolf Jan en Teertje die hier die stien vond, want we hier nog eens die Happy Stones deadline. Ja. Maar nou, door de Rijn is het er een beetje aanrijnd. Maar ik dacht, misschien kunnen we eens even op nee verven. Dan zie je we eens even op, verven we eens even en dan lezen we even om. Is dat een idee? Dubbel tante. We werken op vingers, jongen, hè? Ja. Nou, de kamer krijg ik achter dat we geen verf gaan jaren, hè? Dat verf wordt wat moeilijk, toch geweest zelf. Zo. En wat weer dat daaronder? Waaronder? Onder die auto. Is dat wat onder de auto? Een moesk of zo? Ja, zoiets. Oeh, shit. Zo kennen jaren, hè?
Ben je wel moesjes? Nou, in ieder geval, we hadden dus geen verf. Maar we kunnen de stintjes wel vast een opziekje. En misschien nog een paar stintjes erbij ziekje, ja, hè? Ja, en we krijgen verf besteld en het komt morgen binnen. We hopen dat het morgen op tier binnen is. Want morgen is bij jaren zaak weer bij Klaasje. En ik zei, dan kunnen we toch wel even verven. Hè? Paak had direct wel stintjes in de poeden trouwens. Hey. Zie je dat zo? Ja. Zit jij wat in? Maar kijk, dat bent groot. Ja, te groot. Mami, maar kijk nog de knibbels, want de bal had jongens. Ja, ja. Volgens mij zit jij wel goed in. Ja. Ja, ja, deze bijvoorbeeld, dat ziet er mooi uit. Deze ziet er ook wel heel mooi uit. Ziet je beide maar 2 of jou eruit. Ja, die kan wel. Zo. Deze? Heel goed. Zo, smiet je maar in de bennenwijn. Hier voorin. Mami, deze misschien? Shit, tante, shit. Oeh, die is heel mooi, Jaren. Ja, die is perfect. En deze? Ja, die ken ik wel. En die is ook waar. Ik denk dat die wat glad is. Ja. Maar het nog een beetje zo'n roen op zich. Oké. Die willen heel mooi. Deze, die is heel goed. Die, iets minder. Oh, die is die. Let me zien. Ik heb deze. Ja, perfect. Deze. Perfect. Deze. Wat zaken Nou, zie je me elk nog niet uit. Een grutten. Zie je nou maar een grutten. zaken je dus doet dienst zien en je doet ik mijn zien. Best. Zit er wel joekels in? Jawel. Nou, shit. Zie, dit is ook wel joekel. Oh ja, dit is van die. Is die als joekel, hè? Ik ga deze als je. Nou, gaan we met beide in joekel. Dan hoop ik dat de verf morgen op Dus dit die kant, daar zitten die stenen in die dik. Uitzacht en die had zaken uitzacht. Ja. Op zondag! Oh, je weet niet wel grote stenen, hè, jongens. Ja, dat zag ik echt. Maar we hebben wel mooi, hè? Nou, is maar weer maar in van mij gaan jaren. Deze eerste, maar deze. Nee. Die mag je dan verf. Ja, maar de verf kwast niet bij hen. Die daarna, deze. Ja, beetje te groot om te verven dan daar. Ja, die. Maar ja, deze die is nog groter. Nou, we zullen met de knietjes zien. Leesjes ophalen. Gisteren maar die steentjes. Wat kist er met je? Dat zijn Happy Stones. En dan kan meestal dit ze dan vinden. Ja. Die hoeven net per se mij te nemen, maar die kist er zien en daar hebben we meestal blierd van. Blierde steentjes. Dat is toch vrolijk van. Dat is zo'n leuk gekleurd steentje tussen de saaie steentjes. Dat is het idee er een beetje van. Maar zo maar eens zien als je die oren traaien vinden kist. Want dat lees al traaien natuurlijk ergens. Ja, ik ga die ene van blauw als die lijkt daar. Oeh. Ja, dan gaat op ziek naar de steentjes. Zaken niks klappen, hè? Oeh, ja, dan. Oh, wat leuk. Krijg die van die? Ja. Oh. Ik doe hem achter me neer. Viert ik aan vast. Hak hem joen nog. Zaken, dus ik vind het denk ik heel moeilijk om niks te zeggen. Die is echt nog wel goed, toch? Ja, die kennen we. Maar ik denk, nou zie je hem al hier wel werd ze lezen natuurlijk, hè? Was maar maar ergens los verstappen, ja? Hé, knietjes, ga geitjes. Ja, hoi jongen. Famke bedoel ik. Wat dikker. Ja, dat kan goed zien. Ik denk dat zaken stiekem een hen doen, hè? Ja, sure. Oeh, die is net meer zo mooi, hè? Jongens, we gaan dus morgen nog meer stien verven. En we lezen dus alles weer op nijplak. En de bedoeling is dus treien ziekers. Dus hoe ze net al je het vinden, maar als treien vindt en op een foto zet. En dan naar Mita sturen en dan komen ze misschien wel in de vlag, hè, die foto's. Ja. Dat is het idee. Ik zoek steeds een leuke zoekdag van. Ja. Neem wel even je meid of met mij en laat de stintjes mooi lezen. Dus even op een foto en weer waarom lezen, want ik ken orenbandjes weer op ziek. Ja, doei! Nou, jaren zaken bij wat stintjes aan het stapjen. En ik ben aaien ontziekje, want die hen lezen dus overal en ergens aaien, net op een versplak. En nou lijn er juster hier gewoon in het strier. Daar ga ik een soort nestje maken, dus ik zal zien dat er nou weer in leidt. Maar ik ga even erop klimmen. Oep. Ja. Zo. Gaan ze dus een nestje erin maken. En dan lezen dus een aaien. Goh, ja, nou maak ik dus heremietiet. Ik zo'n klunt, jongen. Auw. Deze keer is er niet. Ik zie dat ik nog meer vind, kind. Hoe gaat het hier, jongens? Hallo. Ga je ook aan je lijn, hé? Zo, officieel ben dit hun legboom.
bakken. Maar ja, ze zitten hier dus echt wel eens in. Jasje. Dat is wat. Kom er daar eens uit. Van de leidt er weg. Ja, de leidt ik weg aan. Kom er eens uit. Doe best een piekje, hé. Best een krintje. 12 zelfs. Die ben ik warm, dus dat is correct op leidt brief. Als je iets bij je pakt, dan kan je naar de dwarkte. Hebben wij eens nog meer een nestje voen? Ja, maar helemaal niks zien en daar wie wel een nestje. Let me zien. Want hier onder de been lees ik wel eens. Want ik eerst hier nog. Ja, ik zie eerst zit hier even, ja? Want hier lees ik wel eens. Nee. Nou, let me zien. Wij eens toe een nestje. Want ze hadden overal nestjes, hè? Gekke kippen. Oh, ja, echt van die koeltjes bedoelst, ja? Nou, maar we dat ook in de gaten houden, als ze daar ook aan in liggen. Oké. Toen lijnen ze hier. Ja. Jij is nou ik daar ergens. Op zich vallen de aaien wel op, want die ben wit. Hey! Ik denk dat ze nog wel lekker om het eten binnen. Ik zeg zo het sjug. Ga je hem hier lekker nestje, jongens? Nee, ik zie je geen aaien. Nee. Ja, we gaan weer op. Er is dus iets heel leuks, toch tante? Ja. Weet je, deze knietjes, maar al je lasting tante hoest. En als ze keuteltjes doen, waar doen we dat dan op? Oh, ja, leer, hè? En ik doe de paasbol. Best genoeg, jongen. Ik doe de popbal. Ik roep ze wel. Oh. Dit is schattig. En dan willen ze een mooi tam. En dan brengen we ze aansnoe en jaloer. Of zo brengen we ze weer bij de mem. Als met die ongerust. Ja. Oké, we zijn in een hoes. Ik moest nog zoeien dweilen. Dus ik denk, waarom ik net? Maar we gaan dus de knietjes, die maken even los in de hoes. Dan kunnen ze mooi een beetje tam worden en wennen om bandjes. Zet ze maar puro En jou. zijn er orange hoes? Nou ja, ze komen hier net in de hoes, want ze willen nog grutter, hè? Nee. Ze denken, we hebben nou. Ze willen alleen mooi steen. Hij zit liedje. Dat is een beetje glad. Oh, ze doet even eten. Nee. Ja, ik denk dat ze nou niet hier gaan eten. Zo is je met ze binnen, hè? Weet je, ik lees het vast zelf. Wat leer. Ze lees ik het in de herverdeel. Ze willen wat grutter, zie je dat, jongens? Ja. Wat een joekels wordt het al, hè? Hier Ze zit nog jou een hele week uit. Ik hou ons in potjes. Oh, dat kietelt. Wat een poppies, hè? Nee, Bruni. Ik denk ze gaan met dat hele hoes Ik weet wel hoe deze eten maakt. Bruni. Bruni, En... Jachtie. Nee, ik ben echt kort naam. Deze is zaken die het jaren. Oh, ze wordt alweer mammy. Hey. Zit er een tof jut. Hij zit hier niet mooi naar de camera. Dat is een showmandje, die wil je showen. Hoi, ik wil weer rondduren. Hoi. En dan mijn keuteltje om een wolfroem meer, want dat was als het er aan. Zo, hier heb jij nog de stafzoger, ja? Zo, hier heb jij nog de stafzoger. Wat dan ik een staf, zo is dat wel handig. We gaan in, die is goed helemaal los. Ja. Die is ook anders zit naar de gitaar. Ja. Van gitaar spelen en die hebben stafzoerje. Zo, dat is de huisvrouw, dat is de muziek, juf. Oeh, dat zit En dat er zijn de niet zo eaters. Dat is de dikke. En deze is van Ildo. Ja, dus deze vindt Ildo leuk. Ja. Zusje. Yes, ja. Kijk, met deze. Die wil een waskje. Ja, ze was het zelf. Ja, die zit bij de handen. En dat vind ik altijd het schattigst, dat ze zeggen wasje. Is het nou batty van hun of zo? Dat is de veel ze hebben op hun gemaakt. Shit, wat blonkend hier. Dat is een foutje, denk ik. Ja, denk ik wel. Ik hier wat zin in wat. Gaan we chocola pakken, denk ik. En de paashazel haast op? Oh. Ja. Baby, ik was het Oh, dat is de holle er wel aan. Ja. Heb je geen hol aan je heden meer? Denk erom, ja, niet zaken, je maakt nog op. Want jongens, er binnen 4 verkocht, hè? Ja. Ian die wordt 2 mandjes en Ian die wordt 2 vrouwtjes. En Ian, daar hebben we de stel verleend, dus die krijgt Ian. En dan blowen we er 2 en die houden we zelf. Ja. Maar die was zaken jaren hieten. Ja. Maar dat Want de vankers kunnen wel jaren hieten en anders gaan we ja. En dan gaan ze al je jongetjes mee. Dan gaan we een jongensnaam van jarenmeidje. Jarig of ja. Ja, jarig.
Juri. Ja, Juri. Nee. Nee. Een zaakje op een vrouwtjes. Hey, nee. Nee? Zet ze maar in de Zit bak. echt in mijn ildoosje. Ja. Zet ze maar in de bak. Brengen we ze weer naar de Ik map. kan je op hem zetten. Zaken. Wat? Oh. Apie. Als je dan heel voorzichtig doet, dan doet ze niks. En dan zet ze erin en dan denkt ze, oh, ze doet helemaal niks. Dat is zo grappig. En tel ze, hebben ze al hier nou? 1, 2, 3, 4, 5, 6, Die missen nog één. Die daarachter. Die hebben we al, toch? Nee, die zit er nog. Van mij missen we nog een lichter. Ja, die zit hier nog. Oh, pak ik die nog even. Ja, daar zit hij nog. Wacht even. Doe deze even bij. Yep. Ik was chocola gaan. Ja, haal hem. Nee, ik ga die drie zetten. Hoe is... Even op... Net vallen, hè? Nee, je moet even lezen. De laatste. Nou, brengen we ze wel naar de mem. Zeg maar doei. Van de Lidse mol, die het witte wol, wat hem op een kop schieten had. Ja, die gingen we echt al een keer op squallen. Had die verlezen. Nou, dan wist je wel hoe het gaat, hè? Ja. Doet de Lidse mol op een dij zijn kop boven de groenstuts om zien te letten of de zinnen op kan weer, badde het volgende. Het weer groen en bruin, lieken een beetje op een last en het slimste weer, het voel krekt op zijn kop. Wat gemeen, roept de Lidse mol. Waar had mij op een kop schieten? Waarom er zo mensen zegt, kon er niet in gevaar worden. Hast u mij op een kop schieten? Vregen de ronde dood, die toevallig voorbij vleeg. Ik? Nee, hoesa? Ik doe het zo, zei de dood. En plets! Daar kletste een witte kwabbe oppengroen. Liet jongen de Lidse mol. Zijn rechterpoot kwam onder de witte spotten. Hast u mij op een kop schieten? Vregen de ronde hinder, dat in het longen roem. Ik? Nee, hoesa? Ik doe het zo, zei het hinder. En romme de bom. Daar rollen 4 grote, dikke hierstevieren vlak voor de Lidse mol los. Hij werd chip onder de indruk. Hast u mij op een kop schieten? Vregen de ronde hazen. Ik? Nee, hoesa? Ik doe het zo, zei de hazen. En daar scherten de Lidse mol 15 roene bjentjes om heren. Hij maakte een noordelijke sprong en kon correct omkomen. Hast u mij op een kop schieten? Vregen rond de geit. Die tent er maar wat dremerig biestier. Ik? Nee, hoesa? Ik doe het zo, zei de geit. En klak. Daar tommelen een stik als wat te veelkleurige knikkertjes in het gas. Die de Lidse mol ijswol oorstenen. Hast u mij op een kop schieten? Vregen er aan de koop. Die leidt de werkagje. Ik? Nee, hoesa? Ik doe het zo. Zei de koop. En flatsen, daar plaste een grote bruingrien kool uit. Dun jonker de Lidse mol in gas. Wat wie er blieft dat het koning west hier dit hem op een kop schieten hier. Dan heeft het wel heel witte kop hoor, hè. Hast u mij op een kop schieten? Vregen er aan de berg. Ik? Nee, hoesa? Ik doe het zo. En pletsen de plets. Daar voel een week bruin broodje in de grijde. De mol kniepte zijn oors echt. Hij je me op een kop schieten? Woorden vregen, maar doet er dichterbij kwam, zitten er alleen maar 2 dikke blauwe meren te eten. Eindelijk is iemand die het me verder helpen kent, dacht de Lidse mol. Waar had me op een kop schieten, vreeg de gauw. Wacht je maar, bromde de meren. En doe even letter. Het kan net missen. Het wie een hoen. Eindelijk wist de Lidse mol wat hem op een kop schieten hier. Hongens Heine, de slachtershoen. Als de wieeljacht klom er op Hongens Heine zijn hak. En poep! Daar voel een liet slap wasje midden op een hoenekop. Dat is van de Mol.
Gelukkig en voldien waard de lidsymbool weer wijn in de groen. Dat ben je. Dat weer. Nou, dat weer een hele leuke dag. Ik zou zeggen, vond dit een leuke vlog? Abonneer je. En zet een blauwtoon heeg en via het net de chill app te downloaden op je tablet als telefoon. Hey doei!